Ja, meisken, het weer warm hier, Joert. Ja, zeker. Het weer prachtig waar. Simmers met temperaturen van 24 tot 28 graden. Dan kunnen we er vanzelf even op uit. Nou, zoals bij Galicia in de Prinsentuin in Ljouwert. Even het wetter op, even wat verkoelingsziekje. En het waar voor de komende dagen ziet er in eerste instantie echt nog heel goed uit. We beginnen eerst even naar Joenen vannacht. Joenen vannacht lang boeten zitten zwaar. Ik denk dat het vannacht helder bloot. En dat de temperatuur uiteindelijk zakje naar zo'n 13 graden. En net volle wien. Morgen opnieuw weer een dag met een skinneloft. Temperaturen die vliegen weer omheen. Het wordt een graad of 23 tot 26 graden in Friesland. In het waardgebied een beetje een legere temperatuur, maar zo'n 21 of 22. En daarbij hebben we een matige noordeestelijke wind. En dan het fruitjoch. Ik heb vreed nog een droge dag, en ik verwacht dat het eigenlijk de hele dag mooi bloot. Het is wat brotsk, maar 27 of 27 graden. En ik verwacht dat wij in Friesland in de joentijd en in de nacht tongerbuien krijgen. Maar sneu ben die meeste tongerbuien alweer voort en dan hebben we ook alweer een aardige dag in mijn enkel buiken nog. Temperatuur nog van 21 graden geregeld te zinnen. En zoals het nou zit, X9, heel goed een paar buikers, maar geregeld zinnen en een temperatuur van 20 graden. Nog een hoffelijke jong verder.